gaan. Oké, kijk eens aan. Zo, de auto daar dicht en ik denk dat ik er letterlijk ben. Tenminste, dit lijkt op de Poppy Playtime fabriek waar ze het over hadden. Ik kreeg namelijk een uitnodiging van Poppy en ik zal het even voorlezen. Dag vreemdeling, we nodigen je uit om een bezoekje te brengen aan de Poppy Playtime fabriek. Wij hebben namelijk een challenge voor jou. Jij moet 15 diamonds verzamelen die verspreid zijn over de hele fabriek. En als het jou lukt om alle 15 diamonds te vinden, dan krijg je voor de rest van je leven gratis knuffels uit onze fabriek. Nou, geloof me, ik hou echt mega veel van knuffels. En er stond ook nog, de fabriek is momenteel gesloten voor medewerkers sinds een klein ongelukje met wat speelgoed dat tot leven zou zijn gekomen. Ik heb geen idee wat ze daarmee bedoelen, maar er staat maar, maak je geen zorgen, want je hebt een pakje gekregen met wat bescherming en wat lekkers te eten voor onderweg. En inderdaad, ze hadden me een lekker pakketje opgestuurd met wat armor, een zwaardje, een schild en natuurlijk wat eten. Ondanks hou ik niet echt veel van vlees, maar wel voor appeltjes natuurlijk. Dus ik denk dat ze maar even naar binnen gaan om dan een kijkje te nemen. En ik had die ook met Lot afgesproken, maar ik denk dat die alvast binnen is of iets in die richting. Oké, dit is dan de binnenkant. Het is hier wel gelijk een stuk kouder dan buiten. En is dat nou Huggy Wuggy die daar staat? Ik weet niet of ik dit zo fijn vind. Moet ik heel eerlijk zeggen, er staat daar welkom. Oké. Het scheelt dat ik wel de Poppy Playtime fabriek hier en daar een beetje ken. Maar we moeten dus diamonds gaan vinden. En ik zie hier al een diamond liggen. Oké, ik hoor wel allemaal enge geluiden. Ik hou er niet zo van. Oké, laten we dit diamondje maar pakken. En oké, ik krijg hem niet. Maar dat is dan één van de 15, denk ik dan maar. Oké, nou, laten we denk ik dan maar gaan doorzoeken. We hebben dus één van de 15... Lotte! Nee! Lotte? Ja? Ik zag je al. Waarom was je niet buiten? Het is hier eng. Wat? Dennis, ik was al de fabriek in gegaan om jou te zoeken. Ik dacht dat je al er was. Oké, niet maar alleen laten, Lotte. We kunnen beter gaan, denk ik. Waarom is de deur dicht gemaakt? Huh? Dennis, ik meen het. Ik... Huh? Oh, nee. Hoe kan dit? Nee. Ik dacht al dat ik rare geluiden hoorde. Niet. Huh? Maar ik heb momenteel... Oh, hier ligt nog een diamond, Lotte. Zo, kijk eens aan. Dat is nummer 2 van de 15. Ik had gewoon eens dat we die moesten vinden, toch? Ja, dat klopt, Lotte. We moesten 15 diamonds zoeken in de hele fabriek. Maar er was ook iets met leven of iets. Ik heb geen idee wat ze daarmee bedoelen. Laten we deze kant op gaan. Gelukkig ken ik de Poppy Playtime fabriek wel. Oh, ik zie daar weer een diamond. Eens even kijken. Wat is dat? Oké, ik weet niet of dat de bedoeling was, maar dit is diamond 3 van de 15, denk ik dan maar. Oké, dat zijn er al 3, Dennis. Oké, dat zijn er 3. Nog 12 te gaan, Lotte, en dan kunnen we naar huis. Want ik heb hier helemaal geen zin in. Nee, ze zeiden ook dat er iets was met speelgoed dat tot leven zou zijn gekomen of zo. Ik heb geen idee wat ze daarmee bedoelen. Hoe bedoelen ze? Ik weet het niet, Lotte. Lotte, die Huggy Wuggy maakt me niks uit, zolang er maar geen echte levende Huggy Wuggy's tegenkomen, oké? En al helemaal geen Mommy Longlegs. Laten we snel die diamonds gaan zoeken, want we waren nog heel wat... Ik heb mijn broek ondergepoept. Ja, dat snap ik, maar we kunnen nu echt niet naar huis, Dennis. Ik heb maar 3 hartjes, Lotte. Ze komen er maar niet bij, oké? Heb je niet zo'n poosje voor me of iets? Dennis, ik heb er gelukkig een paar meegekregen. Alsjeblieft. Eens even kijken. Die heb ik dus zeker wel nodig. Heb je er meer dan dat, Lotte? Ja, ik heb er nog meer. Ik neem een golden apple ook in. Het moet wel. Oké, mag ik er nog eentje? Ja, is goed, Dennis. Oké, Toki, laten we maar snel verder gaan. Wat is dit voor kamer? Oh, de stroomkamer. Ja, maar die alleen dat daar een diamond ligt, oké? Het is hier wel heel erg donker, zie ik. Eens even kijken. Dennis, ik zie hier een diamond. Waar is Dennis? Oh, perfect. Ik zie die ook een, inderdaad. Oké, daar. We hebben nog iets hier, Lotte. Ik zie hier niks, letterlijk. Oké, is dat alleen een... Daar. Dennis! Ik zie het toch nog een linkje, wat is dat? Nee. Dennis, laat hem hier komen. Hij kon hier niet door. Want hij kan ons hier niet hebben. Ik moet hem killen. Dennis, we moeten afspreken om niet zomaar ergens heen te lopen, oké? Jij liep daarheen, Lotte. Jij liep daarheen.
Ik had toch niet nog iemand verwacht? Ik denk dat het nu wel rustig moet zijn, toch? Oké, ik weet het niet. Was dat nou letterlijk een paarse Huggy Wuggy? Een paarse? Eerst een Kissy Missy, daar een paarse Huggy Wuggy. Die heb ik nog nooit gezien in Minecraft. Nee, het is een zesde diamond. Oké, we moeten nog 9 diamonds vinden en dan kunnen we hier weg. Oké, dan kunnen we hier letterlijk weg. En dat is de eerste kamer met dat stoom en zo. Dat is deze gang. Ik herken de fabriek nog, Lotte. Ja, precies, Dennis. Ik kom er zo bekend voor. En, Moeten we de diamonds vinden, Dennis? Ik hou er echt niet van. Lotte, ik heb mijn schild er maar bij gepakt. Laat ze maar gaan, denk ik dan maar. Oké, Dennis. Eens even kijken. Wat hebben we hier? Is dat een opslagplek of zo? Ik zie hier wel een diamond. De 7e. Eens even kijken. Diamond nummer 7, Lotte. Eindelijk. Kijk of we hier nog ergens een diamond kunnen vinden. Oh, ik zit daar achter de... Nee. Is dat een goede Huggy Wuggy? Nee. Ik denk het, Dennis. Pas op. Ik neem een gouden appel in. Ik denk dat hij ons nog niet heeft gezien, Dennis. Oké, rustig, stil. We moeten langsheen lopen, sluipen, oké? We lopen er langzaam langsheen, oké? Ik denk dat hij ons nog niet heeft gezien. Hij kan ons alleen ruiken, Lotte. Hij kan ons alleen maar ruiken. Zolang we gewoon op een veilige afstand blijven. Geen scheetraad, alsjeblieft. Lotte, daar is de ventilatieschacht. Daar moeten we doorheen, oké? We pakken de diamond, nummer 8. En dan gaan we er doorheen, oké? 3, 2, 1, rennen! Oké, ik heb hem. Ja, snel. Ik denk dat hij vast zit op het karpet, Dennis. Zie je dat? Lotte, we laten hem gaan doorlopen. Hoi. Oké, we moeten naar de andere kant van de ventilatie. Lotte, daag hem nou niet uit. Schrik soms ook door de ventilatieschacht heen, oké? Laten we de juiste weg gaan zoeken. Oké, Lotte. We hebben denk ik de uitgang van de ventilatieschacht gevonden. Lotte. Wat is dit? Lotte, zie je wat ik zie? Zag je? Het is Mommy Lollex. Nee. Dat is toch de 9e diamond die daar ligt? Dennis, loop echt door. Als hij iets verder weg is, dan gaan we achter hem langs, oké? Langzaam naar beneden, Lotte. Zachtjes. Ik neem een gouden appeltje voor de zee. Zet het als goor! Oké, Lotte. Ze is iets sterker dan ik dacht. Rennen voor die diamond. Dennis, ren. Pak die diamond, Lotte. Oké. Oké, ik denk dat we moeten vechten met Mommy Longlegs. Lotte, vallen. Pas op dat je hier niet naar beneden valt. Oké, 3, 2, 1, spring! Oké, ik heb hem. Oké, dat is nummer 10. Nog 5 diamonds te gaan. Want ik zie daar naar beneden eentje. Ja, inderdaad, Dennis. Okay, ik ga hier naar beneden springen. Oké, perfect. Hier ligt er weer in, nummer 11. De muziek hier, alles is eng. Gewoon, ik hou hier echt niet van. Inderdaad, Dennis. Wat een geluid allemaal. Diamond nummer 11. Ik wil niet weg. Ik wil naar huis. Wat is dit? Ik wil ook zo graag weg, Dennis. Waar zijn al die diamonds? Ik weet het niet. Wat is dit voor plek, Lotte? Was hier letterlijk een creeper hoofd, een wither skeleton hoofd, een zombie hoofd en een skeleton hoofd? Oh, hier ligt de twaalfde diamond. Wat zijn die bordjes? Gevaar. Ah, je op. Gevaar. Die kant op. Niet. Gooi om. Hier naar binnen gaan. Stop. Ren. Ga terug. Ren. Dan moeten we. Oké, we moeten nog 3 diamonds. Ze zijn zo dichtbij. We kunnen niet meer terug. Maar niks kan ons nog maken, Lotte. We hebben letterlijk verschillende Huggy Wuggy kleuren al verslagen. We hebben Mommy Longlegs verslagen. Wat wil ons nu nog stoppen? Ik bedoel, er is echt niks meer, oké? Wij kunnen alles aan, natuurlijk. Het laatste wat we tegen zouden komen is letterlijk Poppy Playtime. En ik zie weer een diamond. Dat is nummer 13. Inderdaad, Dennis. Oké, Lotte, nog 2 diamonds en hebben gratis speelgoed, oké? Oh, inderdaad. Wat is dat? Molly! Is dat Poppy? Nee. Oké, Lotte, ik wil naar huis. Ik wil niet meer. Ik zie hier nog een diamond. En daarachter ligt de laatste. Is dat diamond nummer 15? Eindelijk, Dennis! Zeg ik niet letterlijk gratis speelgoed voor de rest van mijn leven, Lotte? Dennis, ik denk het niet. Ik denk niet dat ze hier jou wouden hebben, Dennis. Voor de speelgoed niet? Maar dat stond een uitnodiging. Dennis, ik denk dat ze ons wouden opeten. Oké, Lotte. Laten we maar snel naar huis gaan. Doei!